Maarten van Dijk, gefeliciteerd met de overwinning en met het feit dat je man of the match bent. Ja, van harte. Dankjewel, Piet. Ja, wat was het voor wedstrijd in jouw ogen? We waren natuurlijk, we zaten in een flow, zeg maar. De laatste 5 wedstrijden, volgens mij 4 gewonnen, 1 gelijk. Dus dat ging hartstikke goed. En ACV weet je gewoon dat het lastige pot wordt van tevoren. Dat is ook wel gebleken, denk ik, niet veel goals. Des te lekkerder is dat we dan met Aria gelijk al de eerste helft, zeg maar, die 1-0 maken. En voor de rest toch wel een redelijk stugge pot. Veel duels op het middenveld en gelukkig waren wij vaak daarvan de winnaar. Ja. Hoe voel jij het nou zelf? Jouw ontwikkeling? Want volgens mij word je gewoon elke wedstrijd iets beter. Heb je dat zelf ook, dat gevoel? Ja, ik zit er wel lekker in, zeg maar. Ook met het team, als het team natuurlijk goed draait en iedereen is in vorm, dan is het ook lekker voor jezelf om te voetballen. Dus ik merk wel dat ik lekker erin kom. En vooral als ik een paar keer achter elkaar goede acties heb, dan merk ik wel, dan stijgt het zelfvertrouwen wel een beetje. En dan wordt het voetbal ook makkelijker. Dus ja, precies. Te zien. Wat is nou jouw handelsmerk? Positioneel goed of voordat je de bal krijgt, zie ik je eigenlijk constant kijken. En dan is die handeling daarna, die komt dan ook gewoon snel. Ik heb het vaak met Harry erover, inderdaad scannen van tevoren. En ik denk dat ik deze wedstrijd heel goed gedaan heb. Gewoon telkens omheen kijken waar iedereen staat. En als je de bal krijgt, dan inderdaad er wat goeds mee doen. En gelukkig ging dat goed vandaag. En dat leidde ook dat doelpunt in, hè? Want je reageerde heel snel door dat paasje toch op Adriaan Kruijzeer te geven. En dat leidde uiteindelijk het doelpunt in. Ja, volgens mij een diepe bal op Benna. Die liep goed door en toen zetten we het met het hele team goed druk. Volgens mij Koen die op de man doorging. En de bal die kwam bij mijn voet, dus ik dacht niet na. En ik denk, ik geef gelijk de bal vooruit naar Adriaan. Nou, die draaide goed open en die schoot hem lekker in. Oké. Jullie ontwikkelden in de tweede helft een behoorlijk hoog tempo. Waarbij ik dacht, ACV komt gewoon ademtekort. Er zit naar adem te happen. Maar die 2-0 die viel maar niet. Nee, ik denk dat we een paar goede mogelijkheden hebben gehad met Benna en Lars. En dan moet je net geluk hebben dat hij dan valt. Want dan voetbal je voor jezelf ook makkelijker. Want nu staat er nog 1-0 en dan gooi je ze de laatste 10 minuten CV naar voren. En dan wordt het toch nog lastig. Maar ik ben een beetje eens dat we een paar keer lekker tikten, zeg maar. Ik denk de eerste helft, het driehoekje bij de zijlijn. Tussen Lars, Jeremy en ik. En de tweede helft ook een paar keer met Koen en Adriaan bij de dugout van ons. Dus dat zag er allemaal heel goed uit, denk ik. Gunstige uitslagen van de medekandidaten, hè? Bovenin. Volgens mij Excelsior voor tegen Hakema en Ajax gewonnen van Lisse. Ja. Dus dat is allemaal hartstikke goed nieuws. Ja, dat is ongelooflijk. Jullie doen helemaal mee. Ja. En jij ook. Ja, ik ook gelukkig. Oké, okay, hartstikke goed. Heel goed weekend. Ja, dankjewel. Bedankt voor dit interview. Komt vast goed. Maarten, prima.